Het dorp Kwamalasemutu in Sipaliwini is nu ook voorzien van een mediacenter. Dit is afgelopen dinsdag in gebruik genomen door tussenkomst van Amazon Conservation Team Suriname, ACT en de UNESCO. UNICEF-vertegenwoordiger Priya Hirasingh zegt dat UNESCO binnen dit project heeft voorzien in laptops en computerscreens. Ze merkt op dat voornamelijk de jongeren uit het dorp zullen profiteren van de mediacenter. De bedoeling is dus dat het gebruikt wordt in de eerste instantie om kinderen te helpen bij het onderwijs. Onderwijs komt langzaam op gang en de kinderen hebben toch wel, niet alleen hier, maar eigenlijk landelijk ook wel een beetje achterstand opgelopen door COVID. En het is de bedoeling dat zij dus met behulp van de digitale... eigenlijk digitaal ook nog ondersteuning krijgen bij wat ze op school leren. Maar ook wel dat ze dus recreational leuk bezig zijn met educatieve spelletjes op de computers. En een leuke tijd hebben om hier leuk bezig kunnen zijn. Als ze dus vrij zijn van school of in de vakantie straks. Hirasingh zegt dat UNESCO ook 4 andere dorpen in Zuid-Suriname middels projecten zal ondersteunen. Dit in het kader van onderwijs, bescherming en veiligheid. Ze zegt dat bescherming en veiligheid meer gericht is op de bestrijding van COVID. Gebieden waar UNICEF een bijdrage aan levert, dat is protection, dus bescherming, gezondheid, onderwijs en ook nog... water en sanitatie, met name dus de safety protocol, et cetera, en handen wassen, et cetera, in het kader van COVID. Dus het is een heel pakket aan, het is eigenlijk een programma, een integraal programma waarbij er op verschillende gebieden wordt ondersteund met andere partners. Priya Hirasingh, vertegenwoordiger van UNESCO in Suriname. Wij spraken haar afgelopen dinsdag in het dorp Kwamalasemutu.